Welcome, Ram mensen. It is the week of Halloween. The week begins from 25 tot en met 31. Het moet best wel zeggen, jullie Ramvrouw, some sort of argument tussen u en je kinderen, some sort of this is so it says conflicts, ruzie over jouw fortune. Jullie rammensen, heel veel ruzie over je fortune. Dus ramvrouw, wees voorzichtig daar. Nou, wat zien wij is dat hier zien wij de energie dat jullie zakenman wordt gepakt om geld te nemen aan de volste benodigdheid. Mensen nou recognize dat jullie rammannen hebben iets gedaan samen met een jong viskreef of scorpion en hebben helemaal geld verdiend aan de volste benodigdheid. Ik zie dat mensen is nou achtergekomen. Ik zie dat de tweelingman recognize dat jullie mensen hebben geld genomen dat was niet van jou. Have documentatie, data, some sort of communicatie over jullie ramman is nou boven gekomen. En de tweelingman zit te vertellen wat jullie ramman heeft gedaan. Duidelijkheid, informatie komt uit. Mensen nou recognize dat jullie zakenman deed iets dat was niet boven water. En ik zie dat is een situatie waar je had een jonge person, misschien is je kind, bijgetrokken in een situatie en heeft helemaal geld of geld geleend. En je gebruikt een kindnaam om geld te verdienen of zo. En nou mensen recognize dat verdriet voor een tweelingman. Een tweelingman heeft achtergekomen wat zijn vrouw heeft gedaan. En recognize de leugens en deceptiveness. Ik zie ruzie, boosheid en ruzie. Ik zie dat jullie ramvrouw hebben heleboel boosheid en ruzie towards je kind of een kind dat heeft iets gedaan, dat heeft geld genomen aan de volste benodigdheid. Deze kind wordt gepakt, some sort of problemen, omdat de as van de bocht komt op aan deze mensen en mensen nou recognize wat is gebeurd. Jullie ramvrouw, some sort of problemen kom op tussen u en een groep van mensen en het heeft mee te maken met geld. Mensen nou recognize that there was some sort of a fraud or so. En eind komt naar de leugens en deceptiveness. Mensen recognize dat een steerman was niet goed bezig. Een steerman heeft some sort of informatie of documentatie genomen aan de volste benodigdheid en heeft het doorgestuurd en gegeven om iemand anders of aan iemand in het buitenland. Dus mensen recognize dat deze persoon was niet waar. En eind komt naar een netwerk van mensen dat zitten, mensen dat een informatie te nemen en access en geef access naar buitenlanden mensen. En nou ik zie dat deze grote situatie en problemen wat mensen hebben gecreëerd een eind komt daarnaar, omdat ik zie een eind voor een steerman, omdat mensen nou recognize dat een steerman is degene dat heeft genetwerkt met een groep van mensen om data en informatie te nemen aan de volste benodigdheid. Mensen nou recognize de oneerlijkheid van deze steerman en wat deze steerman heeft gedaan. Dus ik zie problemen voor een steerman, omdat een steerman heeft data en informatie genomen aan de volste benodigdheid. Geef het aan iemand anders in het buitenland, zonder dan de persoon weten. En het is zoiets als een grote oneerlijk spelletje en het al begin van jullie zakenman en mensen nou is recognize dat jullie zakenman heeft creëerd heel veel chaos voor andere mensen. En nou, het is zo, het says, een situatie
is zo erg dat de steerman gaat even opgeven en vertelt dat jullie ramman is degene dat heeft gevraagd voor de data en informatie. Dus ik zie verdriet voor jullie zakenman, verdriet voor oude man, verdriet voor oude man en een jong rammelie of boodschappen. Ik zie anger, ik zie jullie vrouw is zo boos bij je kind of een jonge person dat heeft een heleboel geld genomen aan de valste items. En daar kan je het best wel zien. Nou, jullie vrouw is zo boos omdat het is alsof je kind je fortune genomen. Deze person is zeer oneerlijk, weet je. En nou, een groep of mensen recognize de leugens en deceptiveness van een steerman en wat de steerman heeft gedaan en hoe een steerman heeft gecreëerd een zeer dishonest, oneerlijk spelletje. Oké. Nou, het is een week, dames en heren, maar je boss, een ramman en een steerman, zeer deceptieve mensen. Deze mensen is niet goed bezig. Deze mensen hebben dingen gedaan dat was niet door de bocht. Alles komt boven water in deze week. Namaste, tot volgende week.